Wij zijn hier in Grauw op een kade bij Sint-Pieter. Het is 21 februari. En Grauw is het dorp dat ik opgegroeid ben. En in Grauw is mijn leven voor Friesland groot geworden. Grauw is een bijzonder dorp, maar een heel eigen cultuur. Met Sint-Pieter, met de watersport. En in Grauw heb ik eigenlijk ook het besturen geleerd. Want ik wie hier op een legere squalle bestuurslid, penningmeester, van de IJsclub, de jeugd-IJsclub De Gouden Reet. En wij organiseren elke keer hutterinnen op een maar of op een ijsbaan. En daar heb ik geleerd hoe leuk het is om met elkaar iets te organiseren, een evenement te betekenen. Nou, dat is mijn skip. Dit plakje, de Wettercampus in Ljouwert, dat symboliseert voor mij de kracht van Friesland. Wij zijn heel goed geworden in wettertechnologie, in zuivel, maar ook in de maakindustrie bij Philips Drachten. En de Partij van de Arbeid had er soort in geïnvesteerd, in nieuwe kennis, in werkgelegenheid in Friesland, in banen. Dat het duizenden banen opsmieten. En wij zijn van doel om daarmee terug te gaan, omdat dat Friesland sterker maakt. Nou, hier is dat. Ik ben er ook Friesland grutskop, want hier bij wettertechnologie lossen wij problemen die in de wereld heel groot binnen. Liekens de schaarste om wetter in de toekomst. Daar hebben wij hier nieuwe kennis op ontwikkelen. Dat is hartstikke belangrijk. Maar wij willen als Partij van de Arbeid vooral mensen aan het werk houden. En deze werkgelegenheid, dat is goede werkgelegenheid. Dat zijn banen van mensen en dat betekent dat mensen meidwaan kennen. En daar investeren wij echt de komende tijd een hele soort in. Wat hier ook om die heen is dwarseme energie. Slim omgaan met wetter, maar ook met de zinnen, met zwiert en zout wetter. Alle mogelijke manieren van dwarseme energie. En dat is werkgelegenheid. Wij hadden verzorgd als Partij van de Arbeid dat mensen de huizen energiezuiniger maken kunnen. En dat is goed werk. En dat betekent dat bouwbedrijven aan het werk blijven binnen in de crisistijd, maar ook installatiebedrijven. Maar het betekent ook dat mensen legere energielesten hebben. En dat is handig als er een lietse beurs haast. Dat is belangrijk voor mensen. En het is ook nog goed voor ons milieu. Nou, dat type werkgelegenheid, daar gaat de Partij van de Arbeid mee terug, mee investeren om Friesland sterker te maken. We staan alweer op een heel mooi plak, het Wilhelminaplein. Ja, vroeger het saaiste plein van Nederland, het Saailoon. En nu het plein van de toekomst. Want in 2018 is dit het centrum van Europa. En die toekomst, die gunnen wij alle bijen die hier opgroeien in Friesland. Wij willen dat die bijen hun hier perfect ontwikkelen kunnen met het onderwijs van de 21ste eeuw. En dat hun talent, of het nou met de holle is, of met de handen is, of met het hart. Maar dat talent hier in Friesland ontwikkelen kist. En dat wij een vitale regio worden. En daar wil de Partij van de Arbeid in investeren. To nominate European Capital of Culture 2018, the city of Leeuwarden. Wat weer dat een feest. Echt historisch. 6 september 2013. We vliegen hier de loft in. Want we worden culturele haardstad van Europa in 2018. En dat betekent een enorme boost voor deze regio. Daar worden wij sterker van. Daar worden we mooier van. Daar worden we rieker van. Toeker. En dat betekent kansen voor jonge mensen. Maar ook kansen voor ondernemers. En hier daarvan geven we nou even een opziekje. Hey! Ik heb peper ook. Oh, heerlijk. Nou, hartstikke gezellig dat je er even mist. Ja, heb ik nog wat reeds? Ik heb een heel leuk jurkje. Oké, even proberen. Jan en Wietske gaat even het pashokje in. En Jim kan 18 maart allemaal naar het stemhokje en stemmen op Jan en Wiets.